In naam van Allah, de weldadige, de genadevolle. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Zeer gewaardeerde broeders en zusters in de islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ik heb het vorige keer gehad over openbaringen. Vandaag zal ik het deel 2 van openbaringen hebben over de lagere vormen van openbaringen. De openbaringen wordt in het Arabische wahi genoemd. En wahi betekent een hastige ingeving. Een hastige ingeving. En we zien, vandaag zal ik het hebben specifiek over de aarde die een ingeving krijgt. De hemelen die een ingeving krijgen. De bijen die een ingeving krijgen en de engelen. En ik zal dat even aangeven met Koranische versen, zodat het duidelijk wordt wat het eigenlijk bedoeld wordt. Het eerste vers wat ik gericht is namelijk van Surah Hamim. Hamim, dat is hoofdstuk 41, vers 11 en 12. Daarna richtte hij zich tot de hemel en die was een nevel. Dus zei hij tot hem, tot de aarde, komt u beiden gewillig of ongewillig? Beiden zeiden, wij komen gewillig. Dus verordende hij hen 7 hemelen in 2 dagen en openbaarde in ieder hemel zijn zaak. Op een andere plaats wordt er melding van de openbaring aan de aarde vermeld. Wanneer de aarde schudt met haar schuddingen en de aarde haar lasten voorbrengt en de mens zegt, wat gebeurt met haar? Op die dag zal zij haar nieuws vertellen, alsof jouw Heer het aan haar had geopenbaard. Dat is hoofdstuk 99, vers 1 tot 5. Het is Surah Zilzala, ja. En dan zijn dus 2 voorbeelden waarin Allah tabarak wa ta'ala dus tot de hemelen spreekt en tot de aarde. En dan heb je de derde wat ik heb gekozen vandaag, is namelijk dat hij tot de bijen spreekt en uw Heer openbaarde tot de bij, zeggende, maak woningen in de bergen en in de bomen en in hetgeen zij bouwen. Eet dan van al de vruchten en wandel nederig op de wegen van uw Heer. Hoofdstuk 16 Al-Nahl, vers 68, 69. Dus het is de aarde, de hemelen, de aarde en de bijen, dus de lagere vormen, dus waar Allah tabarak wa ta'ala mee communiceert. En dan krijg je een vorm waarvan heel weinig mensen bekend zijn, is namelijk dat Allah ook openbaringen doet aan de engelen. En deze wordt namelijk vermeld in hoofdstuk 8, vers 12. Toen uw Heer tot de engelen openbaarde, ik ben met jullie, dus maak degenen die geloven vastberaden. Deze vormen van openbaringen is duidelijk dat openbaring een universele feit is. Dus dat het niet alleen maar tot de mens is, maar tot het gehele universum. En dat is zeer belangrijk om te weten, dat openbaringen in deze vormen aangegeven worden. Dan hebben wij een andere vorm van openbaring waarmee wij bekend zijn, is namelijk tot de profeten en de awliya's, de vrienden van Allah. En tot de profeten van Allah, daar zijn de openbaringen, dat heb ik vorige keer uiteengezet. Dat zijn in verschillende vormen, verschillende types. En ik zal inshallah de volgende keer hieromtrent meer toelichten. Wat belangrijk is dat wij helemaal het geheel proberen te begrijpen. Dat openbaringen niet alleen aan de mens gericht wordt, maar aan de gehele universum. Dat is zeer belangrijk. Wat de hemelen betreft, als je dus over de hemelen hebt, dan zie je dat de openbaring vormen aan de hemelen een soort openbaring is, waarin de goddelijke wetten in de heelal in werking wordt gesteld. Daarover heeft Allah tabarak wa ta'ala in de Koran erover. En wanneer hij heeft over de aarde, dan zegt hij dat hij alle soorten van mineralen en schatten voortbrengt. Dat zijn vormen van openbaring van Allah tabarak wa ta'ala. Deze surah is een heel mooi surah waarover wij hebben over surah Zilzal. Dus dat is hoofdstuk 99. Inshallah zal ik een keertje uitgebreid hieromtrent toelichten. Maar ik wil het hierbij laten, zodat het niet te veel wordt over de openbaringen. Wat wel belangrijk is, dat wij wel moeten weten
dat deze vormen van openbaring op een gepaste manier de communicatie is tussen, het communiceren is tussen Allah en zijn universum. Alleen wanneer dus wij hebben over de vorm van dat hij tot de profeten en de awliya's richt, dat in woorden zijn. En dat zijn dus zeg maar de woorden zoals wij dat uitspreken, dat Allah tabarak wa ta'ala dat ook aan de awliya's en de profeten dat openbaart. Het is een heel mooie vorm. Als we dit kunnen begrijpen, dan pas gaan we kunnen begrijpen in welke vorm de heilige Koran tot ons is gericht. Ik wil vandaag, omdat het om de openbaringen gaat, en specifiek de openbaringen waaromtrent ik het heb gehad, is namelijk over de profeet Mohammed, vrede zij met hem. Want door hem hebben wij dus eigenlijk dit te weten gekomen. Want anders zouden wij dat nooit te weten zijn gekomen. En inshallah zal ik volgende keer ook aangeven wat voor vormen er ook zijn. Zeer gewaardeerde broeders en zusters, u ziet dus de verschillende vormen van openbaring zoals ik dat heb toegelicht vanuit de heilige Koran. Maar je moet altijd onthouden dat Allah tabarak wa ta'ala eeuwig levend is. En alle eigenschappen van Allah tabarak wa ta'ala zullen tot altijd levend zijn, altijd blijven bestaan. Dus ook de eigenschappen van zien van Allah, het horen van Allah, maar ook het spreken van Allah. Zoals wij dat zeggen, het communiceren van Allah, het Kalam. Wij kennen dat in de vorm van, zoals wij dat zeggen, dat Allah tabarak wa ta'ala heeft gesproken tot Musa salam. Musa salam is aangesproken door Allah tabarak wa ta'ala. En we noemen ook Musa salam Kalim Allah. Dus dat Allah tot hem heeft gesproken. Maar dat wil niet zeggen dat Allah niet tot andere profeten heeft gesproken. Ik heb vorige keer ook aangegeven dat hij heeft gesproken tot de moeder van Mozes, tot de metgezellen of de leerlingen van de profeet Jezus, Isa ibn Maryam. Maar u ziet dus het spreken van Allah, dat is eeuwig altijd. Dus hij zal altijd, zolang de wereld bestaat, want u weet dat Allah de eerste is en de laatste, en dat alles zal vergaan behalve Allah. Kul man alayhi fan. Dat wil zeggen dat alles zal vergaan behalve Allah. Dus het spreken van Allah is een eigenschap dat nooit zal ophouden. Vandaar dat wij altijd in deze umma altijd een rechtschapene awliya zal hebben, een dienaar van Allah zal hebben. Maar inshallah, daarover zal ik een andere hoofdstuk behandelen, omdat dat uitgebreid is en veel meer toelichting nodig heeft. Vandaag wil ik het zeggen hebben dat Allah tabarak wa ta'ala door middel van de artsengel Gabriel salam heeft gesproken tot de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem. En elk woord dat in de heilige Koran staat vermeld, vanaf Bismillah tot aan Naas toe, Kul a'udhu bi rabbin Naas, het laatste hoofdstuk. Dat wil zeggen dat Allah heeft gecommuniceerd met de heilige profeet Mohammed, vrede zij met hem. Mogen Allah tabarak wa ta'ala de heilige profeet Mohammed een hoge status geven in deze wereld, in het hiernamaals. En mogen hij een voorspraak voor ons doen op de dag van Qayamat. Inshallah. Wa akhirin dan du'a walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.